of we de eerste ronde gewoon gaan. En we daar afstand ik weet van Sander Elzinga, 13 meter 86. Die kan dus even biestroeven, 13 meter 86 voor Sander Elzinga. Die hebben we dadelijk de ballons even op mij zien. Dan zorgen we dat wie de famkes Bentervlas de beste afstand stingen naar 13 meter 8. En dan komt Fado van Akker met Tol de Zoon 30. Bij de jongens zorgen we dat Sander Elzinga een afstand had van 1386 en Sietse meer van de meer 1384. Dat is wel heel veel beeld, want natuurlijk voor het derde plakje, maar het derde plakje is steeds voor Sander Elzinga. En op het tweede plakje vinden we August Silstra en Hessel die gaat steeds onderleden met 1584. En die zorgen nog een aangehulde bij Gerard Henne. Zit ik heel goed in die pols, maar gaat dan jammer genoeg goed was. Ja, en dan zit je zo mooi heen in die pols. En ik krijg hem net naar de overkant, ja dat is wel balen natuurlijk. Maar wie met de vragen hulde is geen tweede poging wederom een 4 pakje stroeven. Er zit een hele grote dreiging in, maar jammer genoeg mocht het hem net slagen om die pols dus naar de overkant te krijgen. En bij de senioren daar vinden we Daan op een eerste plekje met 16 meter 15 en Hugo die leidt er tweede met een afstand van 13 meter 96. En het derde dat Lieselotte Veenstra te wetter gaan, dus daarvoor noteer ik even wie het pakt. En dan is het afwachtje wat Jarig Veenstra dadelijk doet. Krijgt die polstok dadelijk wel naar de overkant. Die wie eerst in de wedstrijd in Budapest toesprong een afstand van 16 meter 27. Ja, en Jarig Veenstra is eigenlijk een hele goede vierjepper. Komt soms echt heel onverwacht uit de hoeken bij, zet er hele goede afstand en dan wordt het helemaal niet van het verwachten, maar oh, hou hem in de gaten. En het persoonlijke goal van Jarig Veenstra, dat leidt op centimeter en 22 centimeter. Ja, en we zien dus nou in de pols, daar zit helemaal geen snelheid in, dus voor Jarig Veenstra noteren we in zijn tweede pak, de sprong wederom een 4 pak. Mooi, dan gaan we het Friese gedeelte even gewoon, dan ga ik even terug in het Nederlands, zodat ik al die toeristen die voor jou aanwezig binnen, wat mij krijgen van het vierjeppen en dat is nog wat biesmeidje mij. Dames en heren, ik ga nu gewoon door in algemeen beschaafd Nederlands, zodat u ook iets meekrijgt van deze wedstrijd hier vanavond in Burgum. Wij zijn hier dus bezig met een vierjepwedstrijd, oftewel polstok verspringen. Maar dat had u denk ik wel begrepen. U heeft ook vast en zeker allemaal een wedstrijdformulier gekregen en daar kun je dus ook op lezen welke vierjepper springt. En dan kunt u ook op zien dat ze dus allemaal 3 keer mogen springen. En de beste afstand, die nemen we dan ook gewoon mee voor een klassement. We hebben Lieselotte Veenstra hier op de kleine schans zo net gehad, dat is de meest linkse schans. En zij ging helaas te water. Dat deed ook Jarig Veenstra van Tjum op de middelste schans, die ging ook te water. En op de grote schans zagen we naar Agehulder en die ging jammer genoeg ook te water. En die deden exact allemaal hetzelfde wat ze in hun eerste poging ook deden. Sigrid Bokma, die zien we nou aan het werk hier op de kleine schans. Die maakt er ook een hele mooie sprong van, gaat voorbij het balletje. En het balletje dat ligt op de leidende afstand. Zodat we ook direct kunnen zien, gaat ze daaraan voorbij, ja of nee. Daan de Vries, die zien we nou daar op de grote schans, zit heel goed in die polstok, maar krijgt hem niet op het dooipunt. Dus voor Daan de Vries noteren wij in zijn tweede poging een nat pak. En kunnen we zo meteen kijken naar Sietse van der Meer van Heet op de middelste schans. En hij begon de wedstrijd met een afstand van 13,85 meter. En Sietse van der Meer zijn persoonlijke record, dat ligt op 15 meter en 90 centimeter. De laatste wedstrijd in Buitenpost, dat was een reguliere wedstrijd, toen was hij helaas niet aanwezig. Maar gelukkig is hij vanavond wel van de partij. En het komt natuurlijk ook voor dat vierjeppers vakantie hebben, dat ze naar het buitenland toe zijn. En dat gebeurt dus ook gewoon net zoals u met vakantie bent in de zomermaanden. We kijken nu naar Sietse van der Meer, zet heel goed in die polstok, maakt ook een redelijke sprong van. En we wachten rustig op de afstand die hij heeft gesprongen en die wordt digitaal opgemeten aan de zijkant vanaf. De kant tot op de millimeter nauwkeurig. En als wij die afstand doorkrijgen, dan zetten we het natuurlijk op de scoreborden, zodat u ook weet wat er ongeveer is gesprongen. Sigrid Bokma, daarvoor hebben we een hele mooie afstand, 14 meter en 36 centimeter. En daarmee gaat zij aan de leiding. Ze springt ook in de prachtige mooie pompenblijde shirt, net zoals de shirtjes dus van FC Heerenveen. En als je dus heel goed kan vierjeppen, dan mag je dus springen met dat pompenblijde shirt.
En dat is voor ons makkelijk. Zodat we direct weten van jongens, dat is de leider in het klassement. Dat is de beste vierlepper die we tot dusver hebben. En daarvoor krijgt de vierlepper dus een prachtig mooi shirtje aan. Benteklas is de volgende liepster die het mag proberen hier op de kleine schans. En op de grote schans kijken we nu naar Hugo Bosgraaf. Zit nu wel beter in die polstok dan die vorige sprong, maar het lukt hem in ieder geval niet om het rechte spoor te houden. Dus voor Hugo Bosgraaf noteren we zijn tweede poging een nat pak. En houden we nog één vierlepper over daar op de grote schans. En dat is Jelle Douw de Vries. Maar eerst kijken we naar Benteklas. Die krijgt jammer genoeg de polstok niet naar de overkant. Ja, daar wordt ook veel gemaakt natuurlijk. Ze proberen ook om zo ver mogelijk te springen en ook steeds weer verder te springen. Dus worden die polsen wel eens een beetje te ver in het water gezet. Ja, en dan is het natuurlijk de gunst om die polsen dus wel over het dooipunt of eventueel op het dooipunt te krijgen. Vardo Vaker is dan de volgende liepster die het mag proberen op de kleine schans. En voor Sietse van der Meer noteren we een afstand van 14,37 meter. Wietsenauta is dan de volgende liepper die het mag proberen op de middelste schans. En op de grote schans kunnen we kijken naar Jelle Douw de Vries. We kijken nu naar Wietsenauta. Hier op de middelste schans maakt er ook een hele mooie sprong van. En dat doet hij zeker. Hij gaat voorbij de leidende afstand. Hij ging jammer genoeg in zijn eerste poging te water. En Wietsenauta zijn persoonlijk record, dat staat op 17,96 meter. En zijn seizoensrecord, dat heeft hij in de finale gesprongen 17 meter en 5 centimeter. En vorige week was hij niet aanwezig in Buitenpost. Dat was op vrijdag voor de nationale vierlepmanifestatie. Dat was de zaterdag gehouden. Maar vorige week vrijdag was hij helaas bij de wedstrijd niet aanwezig. Maar hij zet nu in ieder geval wel een hele mooie afstand neer. Dat betekent de boel wordt op scherp gezet voor de jongens. Om die afstand die hij dus zo net heeft gesprongen weer voorbij te gaan. 16 meter en 68 centimeter voor Wietsenauta. En na Wietsenauta kunnen we straks kijken naar Auke Zylstra. Die begon zo goed met 15 meter en 7 centimeter. En lukt het Auke Zylstra om eventueel die afstand van Wietsenauta weer voorbij te gaan. Vardo van Akker maakt er ook een keurige netjes sprong van. Vardo van Akker haar persoonlijk record 14,41. En vorige week sprong ze een afstand van 12,66. En we zien nu op de grote schans dat Jelle Douw de Vries helaas een heel eind uit koers gaat. Hij landt nog wel binnen de sector volgens mij. Dus die afstand zal denk ik wel worden opgemeten. En dan kunnen de senioren weer even een poosje in de wachtkamer. En kunnen we zo meteen ons richten op de kleine schans, de meest linkse schans en op de middelste schans. Vandaar hebben we nog een stuk of wat vierleppers die hun tweede sprong mogen maken. En de senioren die moeten wachten tot die andere klassen dus zijn uitgesprongen. En voor Vardo van Akker heb ik ook een hele mooie afstand om bij te schrijven, 13,61 meter. En Wietsenauta die liet dus die 16,68 meter op papier zetten in zijn tweede sprong. Auke Zylstra die heeft nou de polstok klaarstaan daar op de middelste schans. En Auke Zylstra heeft een persoonlijk record van 16 meter en 10 centimeter. En als we gaan kijken wanneer hij dat heeft gesprongen, dat deed hij op 11 juni 2016 en dat deed hij bij de afdeling Winsum. We kijken nu naar Auke Zylstra. Ja, zit wel goed in die polstok, maar hij krijgt hem niet op het dode punt. Dus voor Auke Zylstra noteren we zijn tweede poging een nat pak. En dit is straks de beurt aan Hessel Haanstra van Workum. Die zo goed aan deze wedstrijd begon met een afstand van 15 meter en 85 centimeter. Daarmee ligt hij natuurlijk nu op een tweede plaatsje, want Wietsenauta is hem voorbij gegaan met een afstand van 16,68 meter. En Auke Zylstra vinden we nog steeds op een derde plaatsje met een afstand van 15,7 meter. Ja, en gelukkig zien we heel veel zonnebrillen ook tussen het publiek. Dat betekent dus dat we mooi zonneschijn weer hier hebben, hier in Burgum. En ik hoor weer een hele grote plons
vlak bij de bus. En dat was dus Inge Demmer. Die krijgt de polstok niet naar de overkant. Dus voor haar noteren we in haar tweede poging wederom een natak. En kunnen we zo meteen kijken naar Gerbrug Steensma. Die begon de wedstrijd met een afstand van 11,91 meter. En laten we voor haar hopen dat het zo meteen een beetje verder mag. Haar persoonlijk record het ligt op 13,35 meter. Ze staat nog wel zevende in het klassement. En vorige week sprong ze een afstand van 12,38 meter. Auke Zoutstra die ging dus te water. En we kunnen zo meteen kijken naar de verrichtingen van Hessel Haastra. Met een prachtig mooi persoonlijk record van 17,21 meter. En die 17,21 meter die heeft hij gesprongen. Ja, en dat persoonlijke record van Hessel Haastra heeft hij gesprongen in Polsbroekerdam. Dat deed hij tijdens de tweekamp. Dan hebben we een wedstrijd tussen de Friesen en de Hollanders. Het Hollandse kamp en het Friese kamp. Toen sprong hij een prachtig mooie afstand van 17,21 meter. En dat was voor hem tevens een persoonlijk record. En het vorige persoonlijk record van hem stond op 17 meter en 6 centimeter. En dat had hij gesprongen bij de afdeling IJls. En we kijken nu naar Gerbrug Steensma. Zit ook goed in die polstok, maar gaat ook nog enigszins uit koers. En dat zijn de dames, de pampjes, dus klaar op dit moment. En moeten ze wachten tot de jongens dus zijn uitgesprongen. Voordat ze dus weer bovenaan de lijst mogen beginnen. Inge Nemmer, die ging dus te water. Dat deed ook Auke Zijlstra. En Jelle Douwe de Vries, die laat een afstand bijschrijven van 14 meter en 2 centimeter. 14 meter 2 dus voor Jelle Douwe de Vries. En die ligt ermee op een tweede plaatsje op dit moment. Hugo Bosgraaf, die staat derde met 13,96 meter. En aan de leiding gaat Daan de Vries met een afstand van 16,15 meter. Voor Gerbrug Steensma noteren we 11,91 meter. 11,91 meter dus voor Gerbrug Steensma. En dan kunnen we ons concentreren op de middelste schans. Want daar hebben we alleen nog maar 4 jeppers die daar mogen springen. En als Sander Elzinga als laatste heeft gesprongen, dan beginnen we weer bovenaan de lijsten in iedere klasse. We kijken nu naar Hessel Haastra. Zit goed in die polstok en krijgt hem dan over het dooipunt? Nee, dat lukt hem niet. Hij klimt er wel naar de andere kant van de pols om eventueel wat gewicht aan de kant van het publiek te zetten. En om toch de goede richting aan die pols te geven. Maar het lukt hem jammer genoeg niet om de andere kant te halen. Dus we noteren voor Hessel Haastra in zijn tweede poging een nat pak. En kunnen we zo meteen kijken naar Jesse Zuidema hier op de middelste schans. Vorige week een dagtitel. Hij lag in de wedstrijd derde met een afstand van 15,12 meter. En wist in de finale toch nog de dagtitel te pakken. En die dagtitel 16,48 meter. Dat sprong hij in de finale op 29 juli in Buitenpost. En dat was voor hem tevens een nieuw persoonlijk record.
Ja, en we kijken nu op de middelste kant naar Jes Zuidema. Zit goed in die pols, maar krijgt hem jammer genoeg niet op het dode punt. Dus voor hem noteren we in zijn tweede poging een nat pak. En kunnen we straks kijken naar Sander Eldinga van Sint-Johannesgraaf. Die begon de wedstrijd met een afstand van 13,86 meter. En dan zult u denken, waar halen die vier hebben al die droge kleding weg? Nou, ze hebben van onze hoofdsponsor ROC de Friese Poort 3 pakjes kleding, 3 korte broekjes, 3 shirtjes en zodanig kunnen ze ook gedurende een wedstrijd constant met droge kleding springen. En dat is natuurlijk wel heel mooi en het is ook heel goed dat onze hoofdsponsor ROC de Friese Poort dit beschikbaar heeft gesteld. Zodoende kunnen de vier letters ook constant met hetzelfde rugnummer springen. Sander Eldinga is dus de laatste bij de jongens in de topklasse. En daarna gaan we door naar de derde ronde en gaan we kijken wie we vanavond terug kunnen zien in de finale bij de jongens en de famkes. Maar de senioren, die moeten natuurlijk in de wachtkamer, want het is gewoon afwachten wat de senioren in de topklasse. Welke beste 4 leppers van de senioren zien wij terug in de finale. En zoals het er nou voor staat, maakt eventueel Daan Vries een kans met een afstand van 16,15 meter. Het is maar magertjes natuurlijk. En we gaan er ook vanuit dat die senioren in de topklasse het allemaal veel beter kunnen doen. Maar ja, dat moeten ze allemaal nog wel bewijzen natuurlijk. Sander Eldinga die prepareert hem nu voor zijn laatste sprong in de tweede ronde. Het is de hekkensluiter bij de jongens. En dan beginnen we weer bovenaan de lijst met Lieselotte, Jarig en Aage. En van al deze vier leppers hebben we nog geen afstand op papier. Dat hebben allemaal hetzelfde gedaan. Ze gingen tijdens de eerste 2 sprongen allemaal te water. En we kijken nu naar Sander Eldinga. Lukt het hem die pols naar de andere kant te krijgen. Hij zit heel goed in die polsstok en dan kijkt hij een keer naar beneden. Jongens, daar moet ik heen. En dan gaat voorbij het balletje. Keurig netjes gedaan. Ja, en dan zet hij de boel helemaal op scherp natuurlijk voor die andere jongens uit de topklasse. Een hele mooie sprong. Ja, en dan gaat het kopje toch eens een keer naar beneden. Van jongens, waar ga ik eigenlijk heen? Ja, en je vond het de rechte spoor. Je ging mooi recht naar de overkant. Sander Eldinga, die laat zien dat hij heel goed bezig is met het 4. Die hebben zijn persoonlijk record, dat haal ik in ieder geval wel even bij. Dat is 16 meter en 16 centimeter. En dan wachten we rustig af wat hij dus nou heeft gesprongen. En dan hebben we een mooi wachtmuziekje onder natuurlijk. En de handen mogen op elkaar voor Sander Eldinga. Een nieuw persoonlijk record. 16 meter 97. Ja, en hebben we bijna de 17 meter te pakken bij de jongens. Dat is heel mooi natuurlijk. En het is natuurlijk voor Sander Eldinga ook weer een kans om straks de 17 meter te halen. Want ja, dat wil hij toch heel graag. 16 meter, ja, dat is al heel mooi om 16 meter te springen. Maar 17 meter, dat is voor een jongen toch weer een hele mooie grens om die eventueel te halen. Aage zit heel goed in die polsstok, maar krijgt hem jammer genoeg niet op het dode punt. Dus moet ik weer vroegtijdig loslaten, wat hij valt terug. Dus we noteren voor Aage in zijn derde poging wederom een nat pak. En die 16,97 meter, die kon hij nog bijschrijven voor Sander Eldinga. Daarmee ligt hij sowieso eerste bij de jongens. En Lieselotte Veenstra, zij hangt hetzelfde boven het hoofd als Aage Hulder. Ook zij gaat in haar derde poging te water. En dan gaan we even kijken naar de middelste kansgroep waar Jarig Wienstra is. Die ging ook op te water. Dus laten we voor hem hopen dat hij zometeen het rechte spoor wel mag vinden naar de overkant. Hij was nog eerst in de wedstrijd in buitenpost. Zijn persoonlijk record staat op 17,72 meter. Vorige week in buitenpost toe sprong hij nog 16,27 meter. En laten we in ieder geval hopen dat hij zometeen wel de overkant mag halen om eventueel mee te mogen doen in de finale. Bij de famkes ligt op het derde plaatsje Bente Vlas, 13,8 meter. Pardo van Akker ligt nog steeds tweede met 13,61. En Siegfried Bokma gaat naar de leiding met 14,36 meter.
En bij de senioren ligt Hugo Bosgraaf op een derde plaatsje met 13,96 meter. Jelle Douwe de Vries vinden we op een tweede plaatsje met 14,2 meter. En Daan de Vries die gaan er steeds aan de leiding met 16,15 meter. En dan kijken we nu naar Jarek Wienstra. Lukt het hem wel om die botstuk naar de overkant toe te krijgen. Dat gaat in ieder geval wel lukken, maar hij gaat een heel eind uit koers. Hij landt dan ook buiten de sector. Dus we kunnen voor Jarek Wienstra, en dat is misschien wel heel cru dat ik dat meteen zeg, meteen wel een streepje zetten, want hij landt dus buiten de sector. En dan is het eigenlijk voor Jarek Wienstra over en sluiten deze wedstrijd. Bij de jongens ligt op een derde plaatsje Hessel Haastra met 15,85. Op een tweede plaatsje vinden we Witsenauto met 16,68. En aan de leiding gaat Sander Eldrika met een prachtig mooi persoonlijk record van 16,97 meter. En we gaan rustig afwachten wat er verder nog gaat gebeuren. Komen hier nog wijzigingen in, ja of nee? Maar de beste drie famkes en de beste drie jongens, die gaan we straks in ieder geval terugzien in de finale. Ja, en ik zie wel in het publiek hebben er ook al heel veel mensen last van het zonnetje. Ja, want het zonnetje gaat langzaamaan wel zakken natuurlijk. Dus ik ga ook even een pet opzoeken, want ook het zonnetje gaat mij zo nu en dan in de ogen steken en dan zie ik niet wat er gebeurt. En ja, als je dan het woord mag hebben tijdens zo via die wedstrijd, is het wel zaak om zoveel mogelijk ook te zien datgene wat er gaat gebeuren. En we kijken nu naar de grote schans. Dan kunnen we kijken naar Daan de Vries. Lukt het hem om die pols naar de overkant te krijgen? Nee, dat lukt jammer genoeg niet. En dan kijken we hier naar Sigrid Bokma. En die gaat jammer genoeg een heel eind uit koers. Ja, er zat heel veel dreiging in natuurlijk. Ja, en dan heb ik soms wel de neiging om een beetje aan de kant te gaan. Om achteruit te gaan zitten. Want dan denk ik bij mezelf, ze kunnen ook zo bij mij in de bus springen. Maar gelukkig gebeurt dat allemaal niet. Lieselotte Veenstra, die ging dus te water. Daarvoor hadden we naar het pak. Jarek Wienstra landde buiten de sector. En Daan de Vries, die ging ook weer te water. Dus daarvoor hebben we ook een naar het pak op papier. En kunnen we straks kijken naar Hugo Bosgraaf. Uitkomende voor de afdeling Schrijpskerk. En daar woont hij ook. Die heeft al 13,96 meter staan, maar dat is Hugo onwaardig natuurlijk, want Hugo kan veel beter vieren hebben. Die heeft een persoonlijk record van 17 meter en 4 centimeter. En het zou natuurlijk voor Hugo en voor ons natuurlijk heel fijn zijn als hij daar overheen mocht gaan. Sigrid Bokma, die laat nog een afstand bijschrijven van 12 meter en 64 centimeter. En we kijken nu naar de Sietse van der Meer van Heek. Hier op de middelste schans gaat ook een heel eind uit koers. 12 meter 64, dat noteren we voor Sigrid Bokma. Bente Vlas heeft laten weten dat zij de derde sprong niet meedoet. Dus kunnen we zometeen direct kijken naar Vaardouw van Akker hier op de kleine schans. En zij heeft al de beste afstand staan. 13,61 meter en daarmee ligt ze nog steeds op een tweede plaatsje. Wat dus eventueel recht geeft om straks mee te springen in de finale. En voor Sietse van der Meer noteren wij in zijn derde poging een afstand van 13 meter en 62 centimeter. 13,62 dus voor Sietse van der Meer. En de rempelafstand bij de jongens is 15,85 meter gesprongen door Hessel Haastra. Wil hij dus eventueel mee de finale in, dan moet hij in ieder geval die afstand wel voorbij. Hugo Bosgraaf, die zat niet goed in die polstok. Hij gaat er wel naar de overkant, maar laat vroegtijdig los. Dus zat te weinig snelheid in die aanloop. Ja, en dan kun je het eigenlijk op je vingereinde wel natellen van jongens, dit klopt niet helemaal. De snelheid was uit zo'n loop vandaan. En dan houden we nog één vierde over, dat is Jelle Douwe de Vries. En we zien ook dat Vaardouw van Akker helaas de overkant niet haalt. Dus voor haar noteren we in haar derde poging wederom een nat pak. En dat is niet wederom voor Vaardouw van Akker. Want die heeft al 2 keer een afstand gesprongen, 12,37 en 13,61. Maar in haar derde poging gaat zij heel lang als te water. En kunnen we zometeen kijken naar Inge Demmer. En laten we hopen dat zij zometeen wel een afstand mag neerzetten. Zij sprong in buitenpost 11,6 meter en haar persoonlijk record dat ligt op 14 meter en 13 centimeter.